dan. Die gooi man, zus. Dus die was goed. Wat die gooi man? Ik zeg zij. Ik heb nog een Brussel met 10.000 de. Hoe nee ik me bro. Wat gaan die fucking met jou zij? Ja, je fucking praat maar je zo niet wat. Was. Maak die man nog een bro nou. Kaya may sorry, yes. Mas maak jou position nou niet vriend. Gelijk kala. Alles zo dadelijk kijk zijn. Wanneer zijn mijn broer zoek mijn fucking. Wala maar mijn zak na voor light die brie. Ja, kijk, ik ben net 2 weken. Dan je een fucking 5 maanden al. 5 maanden, ja, je hoofd pikt zij. Ja, wat was in de school man? Als 5 maanden al brie. Dan is die Je kan niet nog twee twee dagen. 10.000 voor je dan 1 dag met 10.000 verloren. Je weet wel die fucking stories voor je. Zie niet. Ik was heel erg mee gezien. Anyway, if you can just amper een zak. Yes, Ik zie ook hoe ik het ga doen. Want zij is Frans. Zij heet die. Lijn zijn niet man. Zie niet. Ja man, zij heet die lijn niet man, zie. Was weet die lijn niet? Hij heet die lijn niet man. Die heeft een man ook nog change op jong man, zie man. Praat je met Big Mouse hoor. Nee man, jij wil me schaden op een mooie manier, zie. Hoe maak je me zelf zaten man? Nou, jij een stuk, nee dan zie je het ook nog hè. Hey, jij wil ik met jou doen? Hoi. Hoi. Wat zo